bing bing. Okay, Sarah, don't you forget. Schiet op. Ik heb geen geduld meer. Kom. So we are back in the world of... Hallo? Bella, Michiel, is goed is. Change clothes. Style yourself. Schiet op. Hey, jong, kom. Ik kan een auto kopen of wat? Heb ik andere t-shirts? Ja. Oké. Wow. Deze vind ik echt leuk. Wow. Wij gaan even ons meisje sexy maken, hè? Wat hebben we allemaal? Nog iets donkerder. Oh, kijk daar. Nee, deze. Geen sokken. Huh? Oké. Nee, schoenen. Wat hebben we hier voor schoenen? Oké. Wacht. Dat krijgt mijn brein eigenlijk niet geregeld. Wacht. Even kijken. Of toch de running shoes. Ja, die vind ik nog leuker trouwens. Heb ook andere running shoes dan deze? Want I'm confused. Nee, geen Crocs. Nee, ja. Die hebben... Oh. Maar dat doen we gewoon deze voor even. Snap je? Even een ander kleurtje. Of alleen die. Heb je nog meer? Deze dan. Die staat er ook zo leuk op. Oh my god. Every moment. Dit is vet. Boah, dit is sick. Ja, mijn ADHD kan dit echt niet aan. Shit. Nee, dat is echt stom. Nee, was die van net. Deze vind ik ook wel eigenlijk heel leuk hierop. Ja. Hebben we die ook in een paars? Ik vind die in zwart. I don't know. Ik wil iets in het blauw, kom. We hebben niks in het paars. Give me something purple, please. Something darky. Deze? Ja. Wat is dit dan? Oh, dat is een polsbandje. Oh, wauw. Oh my god. Why are you so fucking fat, spellower? Snap je? Ik denk dat dit wat realistisch is, want ja, je gaat toch geen kant uit. Maar wel echt handig vet. Nee, ik wil deze. I'm 4 ogen jolt. Dat is rozeegoud, hè. Ik ben een meisje, hè, dus. We love rozeegoud, hè. Niet fokken met ons vrouw, hè. Wacht. Andere kant. Oh, opbellen. Wat? Oh, neusringetje. Wow. Wat had zij nou net? Deze, of niet? Ja. Oké. Ik wil rings. Mag dat ook? Wat is dit dan voor ring? Nee, stom. Ik wil die, ja, married, hè. Snap je? Ik heb een geile man, hè. Niet aanraken met man, anders heb je problemen.
Deze past mooi bij het armbandje. Complete. Nee, wacht, cancel. Even weg. Restwear. Ach, nails. Holy shit, hé. Mag dat ook allemaal, hoor? Oh, die passen mooi bij die broek. Ja, verkocht. Ook nog een headpiece. Wat de? Boah. Nee, jong. Dat wordt helemaal gek, dit spel. Ik ben de prinses van Enzoy, hè. Don't you forget. Oh my god. Nee, jong. Veel te leuk, dat. Nee. Nee, dat vind ik echt dom. Dan ben jij een schabbig wijf. Een schabbig wijf. Boah, vet zijn die dingen bewegen. Oh nee, deze ga ik opdoen. In de paars, please. In de violet of lilac, lila, paars, snap je dat Chic. Earrings, graag. Loepjes. Nee, dat gaat niet daar. Nee. Nee. Geen oorbellen. Weet je waarom? I am wearing headphones. Ik wil niks horen. Van niemand niet. Oh, necklaces. Ja. We hebben gewoon zo'n choker of wat? Don't know. Die vind ik leuk. Oh nee. Ik word gek. En deze vind ik echt leuk. Zoom even een beetje in. Dit is goud. Daar, die moet ik hebben. Roze. Roze. Oh, heb ik nog eyewear. Boah, nog ga ik mijn meisje lijp bouwen. Boah, nee. Holy shit, hé. Dit spel is best dik. Boah, nee. Nou krijg ik het niet meer gefixt, hè. Boah, vet. Ah. Nee, joh. Laat me niet gek. Wow. Iets blauw uit, dat vind ik wel leuk zo. Ats. Nee, niet doen. Doe gewoon even complete. Play. Boah, kijk mij. Was mijn man. Zien we ons beter of wat? Ik heb mezelf sexy gemaakt. Waarom is ze nou weer de sokken aan? Why you like this, man? Maar niet uit, maar kijk gewoon hoe kanonnen belletjes geworden. Ons belletjes heeft gewoon van die LCD-schermpjes in haar headphones. Hoe vet. Boah. Oh, gaat ze gewoon krantje lezen. Oh, kijk hoe gedetailleerd en mooi. Jong, werk mee. En nageltjes van haar gedaan. Ja, jong, dit is ons meisje, hè? Begin dan maar te wennen op dit kanaal. Nee, ik zou er nog kunnen aanpassen en alles, maar... I'm not ready. Wow, waar ga jij met je verrukkelijke kont heen? Hallo, oké, ik geef je wel wat privacy. Oh, ze gaat dweilen of wat? Oh shit, ben je altijd met de deur dicht? Boah, alles? Boah, je bent een gek. Ja, jong. Wat is hij nou weer aan het doen? Jij doen? Laat zien, wat is er aan de hand met jou? Je gaat ook goed slapen, hè? Ah, ik ben actief vrouwtje. Kom, schat, I want to bang. I want to bang, snap that. Echt vet dat je dat, boah. Ik ben een early bird, hè. Ik ben om 12 uur op. Kom, schiet op. Ja, jong, lekker snel, hè. Kom, nu weer normaal. Hoe zit het met Dimsy? Kom, sneller. Kunnen volgens mij bij opties zo instellen te dagen hoe lang ze duren. Weet je wel. Atjoe. En Bella, where are you? Oh. Confident. Kom Bella. Why you like this? Kom. Wat moet ik doen? Ik ben gek, ik ga naar buiten in de nacht. Pocket market.
Oké, dan ga ik dat wel even binnen doen, want anders word je keel buiten. Daar heb ik geen zin in, hè. Don't you forget. Pocket market, cooking, drinks. Nee, jong, dat wil ik niet. Ik wil andere dingen. Dreamcar. Bui. Daar heb ik geen geld voor. Jongen, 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 jongen. Wat gaat zij nou weer zetten? Ja, dat gaat zetten. Zielig hoor. Events? Wat is er dan? Oh, current time. We krijgen vandaag een Clover Park. Oké, ja, dat doe ik dadelijk dan. Ik heb het druk. Hey, hallo. Hey, hallo. Ja, oké. Hoe deed je dat nou? Deze? Oh, ik heb weer berichten. Pocket market. Okay, I already know. Helping your shop smaller every step by the way. Ja, dank je. Oh je. Everything with you is precious. Wie is dit? Ken jou niet eens. Met wie heb jij nou gechilled in de tussentijd? Current utility bills. Ah, ik heb nog niks van bills. Carrière. Apply, apply. Bella Dimsey. Oké. Salary, daily wage. Oh, ik krijg zoveel geld per dag. Dus ik ben dus maandag, donderdag en vrijdag ingedeeld. Oké. Wat is het dan vandaag voor dag? Wat is het voor dag? Het is vandaag maandag. Holy shit, ik moet zo beginnen met werken, vet. Vet, hier zien ook die logo van die Blaze-carrière. Dus, wat zeiden we nou? We zijn dus vandaag ingedeeld. Oké. Nou, laat dat maar gaan, hé. Snap. Kom. Cashieren. Ja. Heb ik die dan nou? Surfshop employee. Oké. Fulltime. Parttime. Oké. My career surfshop employee passagier. Nee Jan, ik wil dat niet. Ga weg. Resign. Ga weg. Next. Fulltime. Ja, waar staat dat dan? Is dat geen fulltime Bliss Bay, Shizzle? Deze verdient wel veel. Dat mag weer allemaal niet. Why not? Ga trainen. Work on programming, compose, value-based, skill action. Sim practice. Dan doe maar. Snaps. Oh, moet ik nog gaan slapen of wat? Nee. Ah. En ik moet dadelijk beginnen of wat? Wacht, ik ga even snel slapen. Fall asleep instantly. Kom. Wow, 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 wow. Take a nap, schiet op. Kom, aufstehen. Oh, Bella. Why are you so fucking irritant? Nou, laat hem maar daar zitten. Zij moet echt de manager worden van deze shop. Anders vind ik het niet leuk. Kom, sta op, want ik heb het gehad met jou, slaapie slaapie. You are ready. Goed zo, ga eten, want ik krijg... weet ik ook niet. Nou. Hoi iemand. Goed zo, vriend. Zijn nou gaan slapen zeker? Oh ja, kijk, dat is kut. Ik moet echt een bed even gaan kopen. Zijn nou nog aan het eten? Holy smoky. Wat is dit dan? Kom. Zie nou leeg eruit? Ja. Oké. Yo.
Lekker man. Die moest ik loslaten, hè. Bellen wil bij de surfshop werken, zegt ze. Wat gaan we nou doen? Ja jong, doe maar niet zo vervelend. Kom, fulltime. Nee. Plutus Financial. Nee. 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 Ah, de Navy. Oh, dat verdient slecht. Holy smokes, wat is dit? Boah, dat verdient gewoon veel wat. Oké, law firm. Hustler. Sick, Blue Moon Soft. Oh, wat? Ja man, apply. I want to work, hè. Wat zijn mijn schedules? Ah, ik moet morgen pas werken. Oké, dan geef hij tenminste even tijd. Nou, zij. Kan ik hier echt niet voor applyen? Oh, Passie Surfshop heeft al één. Hoe kan dat dan? Oké, apply. Dan ben ik hier. Wanneer moet zij nou beginnen? Maandag, hè? Van 9 tot 6. Holy shit, ik moet zo daar naartoe. Kijk, hoeveel heeft zij bijgeslapen? Op zich best wat. Van 9 tot 6, hè. Dus dadelijk eigenlijk even rond 8:30 de deur uitga, of niet? Ik weet niet hoe lang dat nodig heeft. Om daar te komen. Laten we zeggen dat dat 30 seconden duurt. Ik ga hem laat gewoon even oefenen. Dat gaat hij trouwens sowieso oefenen. Create video, work on programming, dat is goeie. Ah ja, game mod. Nou kom, develop. Dat is alleen maar goed hè. Dus die twins al level in. Snap je? Nou, laat ik nog even doorslapen. Wat is dat? 30 seconden of zo. Laat ik er nog eventjes doorslapen. Kijk, want zij gaat nou ook honger krijgen. Nee. Kom opstaan, klaar. You have to begin at werk, snap je? Kom. Eat. Make food, schiet op. Welke vulde goed. Ik heb nou wel zin even een curry rice. Kom, schiet op. I am hungry, hè. Vet gebouwd. Ook die geluidjes en alles. Oh my god. Nee. 10 out of 10 is spel nu al. A donation request for the environment support organization. Hear them out. Wie stemt? Was ik dat zelf? Niet te snel, ik moet over 30 seconden gaan. Doe normaal. I have to go to work. Schiet op. Up. Laat je bord staan. No time. Ja, kun je zo stom om je heen kijken. Lekker meisje met je mooi broekje. Doe die schoenen aan. Kom, hop. Laufen. Pas op. Links, rechts. Don't you forget. Schiet op, anders ben je te laat. Kom, schiet op, anders ben je te laat. Schiet op, anders ben je te laat op de eerste werkdag. Kom, anders rijdt die busje kapot. Schiet op. Hop, ik wil naar mijn werk. Wat is dat domme ding? Hier, go here, hop. Schiet op! Kom, hop. Mijn god, hé. You're too late on the first job, hè. Schiet op. Gegeten, gedronken, alles. Opschieten. Werken voor papa. Kom jong, ik heb geen geduld. Lopen, want je bent te laat. Je bent al 6 minuten te laat. Wow, het gaat alles zo snel. Rustig. Hoi. Horizontals. Maar open gek. Ga naar binnen. Laat me naar binnen, ik ben hier nieuw. En jong, ben jij de manager? Ik ben jouw nieuwe werkster, hè? Sexy meisje, don't you forget.
Hallo, ik werk in de surfshop. Hij wil gelden verdienen. Ik in ieder geval. Ik laat hem maar gewoon eens even gaan. Kijk. Kijk. Kiek. Kiek. Zeggen we dat? Kiek. Kijk snel. Oké, ik even op de telefoon zitten van de baas. I'm joining Boss Surf Shop. We look forward to seeing you passion share the joy in surfing. Alrighty then. Gnarly. Gnarly. Mag dat? Fucking hell man. Waarom ga jij nou daar staan? Heb jij issues met jezelf? Je hebt dat niet nodig mevrouw. Kijk eens hoe hot jij bent. Ah, kom, jij bent hot genoeg. Don't be like this. Kom, you are hot genoeg. Kom. I have to... Even kijken, wie staat? Greet Wanley. En ja, ik ben je nieuwe werkster. Kom zitten. Eerste werkdag, bespreking hè, belangrijk. Ik ben jouw nieuwe werkster. Hey Jenna. Lekker man. So you are Jenna Boogman of wat? Hallo. Oké. Wow, dat broekje moet ik voor mijn man kopen. Kijk, hij heet Late. En ik krijg maar niks van hem. Met dat ene bed werkt dat niet, hè? Hij, hoe zit dat nou hier? What am I doing? Don't pause. Don't you pause. Ah, hier, organize items. Lekker. Kijk, dat zijn mijn jobs. 3 kwartier geen fuck gedaan. Is dat nou serieus, hè? Ja? Dan moet deze ook voor alles organiseren. Organize items. Deze ook alsjeblieft. You're doing a great job, hè? Organize. Maar dit is ook dan gedaan, nee toch? Kom, geloven. Niet zo moeilijk te doen. Kom, you can do this. Is organize. We are great people, we are workers. Is organize. Die oog. Die oog. Schiet op. Die oog. Die oog. Kom. Nou. Die ook. Kom, alles organiseren. Niet dom doen. Kom, doe je werk goed. Meer first job, first die, yes. Stel op. Hebben we nou alles gehad bijna? Hoe like this? Ah, clean the table. Zie je, ik wist wel dat ik zo'n ding moest doen. I'm not stupid. Maar we hebben een speciaal onderwijs komen. Nou, ik kan maar poetsen hoor. Don't you forget. Kan ik iedere dag kijk, dan moet ik misschien een vuilnis ook doen dan. Moet de wc dan schoonmaken? Dat is niet erg, ik maak hem wel schoon hoor. Ah, kijk. Flush! Always flush toiletto, snap je? Zo, die ook even schoonmaken kan. Maak die ding schoon. Moet ik ook ramen wassen en zo, of hoe zit het? Souvenirbord. Nee joh, ga weg. Wat ben je doen? Nee. Nee. Ah hier, smell a brush. Chef feelings, tuurlijk. Ja joh, vertel het hem, hoe mooi en groen hij is. Dat hij ook altijd groener is aan de overkant dan als ik recht voor hem sta. Zeg het hem. Pak hem. Show hem boss. Geef deze ook wat water alsjeblieft. Appreciate, kom. Hallo, kom, werk even mee. Niet dom doen.
Geen 2 MB geheugen tijd nu, kom. Ja, ik kan een foto maken op het smartphone. Dat vind ik wel een mooi plan. En Jan, kom, selfie. Ah, lekker. Kan ik deze ook opruimen? Deze? Heel, kom. Wat is dat dan? Ja, wow, wacht, kom hier. Clean up. Schiet op, bitch. Hurry up. Schiet op. Wat gaat zij nou doen? Wat is dit? Wat? Jong, ga weg en laat iedereen met rust. Dan kan ik trouwen met mijn man. Ach. En wat als ik die dan doe? Kijk, dat is een ander. Tientje per dag mag toch wel, hè, schat? Kijk, nee, heeft ze gewonnen. Jee, ik heb gewonnen. Hoeveel heb ik? Boah, 1000! Wow! Wow, Clover Park. Ja, dadelijk. Wacht maar even. Mond houden. Niet te snel gaan, hè. Ik heb al zonnebril. Wat is dit? Safe. Nee. Ah, ja. Waarom mag ik niet daar aan zetten? Dom. Ah! Wat mag ik nog meer doen? Nee. En jong. Hoe lang moet ik werken eigenlijk? Ah, change into uniform. Doet hij ook gewoon niet instant daar. Stom praat, heb ik alles nou voor niks gedaan. Bang, bang, bang. All in one computer, what is that? Blueprint box. Take out angle with a kick. Wat is dat dan? Waarom doet ze dat nou? Ik dacht dat dat gewoon een poster zou heten. Man. En jong. Ik ben jouw... Nee, wat is dit? Have a staff meal, mag dat? Eat a piece of cake, why not? $6. Oh man. Ben ik nou vandaag al $16 kwijt hier? Nee, wat? Ik weet het niet hoor. Ik geef hier meer uit dan dat ik verdien. Wat moesten we nou? Van 9 tot 12, of niet? Ik wil hier niet te lang zijn, hè? Dan zoveel uur uit, snap je? Ik denk niet aan meer zo. Wat is het nou? Kom, ga eens hier naartoe. Van 9 uur 's morgens tot 6 uur 's middags. Oké. Zijn we net begonnen? Oh my god, dan ga ik wel naar mijn man. Want die heeft een leuker leven. Nee, dat is wel leuk. Ja. Schap. Het is maar 5 blokken verderop. Kom! Schiet op! Wat ben jij nou weer aan het doen? Ach ja, jullie doen maar wat jullie zin in hebben. Ga weg, laat me gaan. Kom. Oh, click to focus. En jong, waar ga je naartoe? Wat ben je aan het doen? What are you doing? Ben je naar huis aan het lopen? Nee, liggen allemaal op elkaar. Wat is hij dan aan het doen? Hij is wel nerveus. Wat is het voor een dag? Oh dear. Uncomfortable? Why? Oké, de flea market. Waar is dat domme ding? Je gaat nou naar de beach volleyball court. Oké. Hij wil dus echt iets gaan doen. Dan loop door, ouwe. Niks, miauw. Hou je bek. Hou je bek, psychat. Wij gaan volleyballen. Kom, lopen. En jong, wil jij volleyballen? Nee? Oké, oh ja. Wat gaat hij doen? Greet unkindly. Ga weg. Speel gewoon eens even mee, kutspel. Ah, hier is die volleybal. Kom. Ja, kom nou maar. Waar is dat ding nou? Kom. Schiet op. Up. I want to play volleyball. Wat is dit? Snack vending machine. Is die kapot? Oh? Nee, dat ga ik niet uit. Dat ga ik doen. Niks. Nee, ga weg. Laat me maar. Wat is dit? Practice heading. Nou kom. Wow, wat? Wow, serious? Komen ze nu mee? Oké.
Dat ben ik, hè. Oh, vet. Atju, atju, atju. Wat is atju, atju, atju dan? Aha. Chivon. Hoi, Milo Goon. zin in Intikula. volleybal. Kazuli Ja of nee? flip. Abi. Guamitika. Lekker! Snap snap. Doei. Sharzo. Scheisel, niks Scheisel, kijk. Violet Cohen. Oh. Oh. Anzu? Siora. Vondundumi. Van Jan Jan. Kondu, huh? Ja, daar, zie je hem daar? Violet, links, rechts. Merci. Snap snap. Kipsy. Weet dat. Hé, maar ja. Wat is? Sharzo. Say to humbly accept the... Lee. Discuss success and happiness. Ah, ik wil maken jokkers. Lasuda. Let's break ice. I am icebreaker. Watch this. When you fall on ice, you slide. Snap that? Feliciati. Sue. Ja, ja. Now, when you fall, it's broken. Leon. Understando. Ja, joh. Even kijken. Ik heb honger. Sorry, ik moet echt eten. Ik kan er niks aan doen, ik heb honger. Sorry, ik probeer niet zo te zijn, maar het spel, deze simulatie, laat me niet toe. Ja, die zoiets kunnen ook gewoon sterven, hè. Gewoon aan brand of bijvoorbeeld die automaat van daarna, wat je zo'n stroomgeluidje hoorde maken, die, ja, het zou zomaar kunnen zijn dat hij een voltage krijgt van dat ding. Pst, en dan is hij dood. Dag jong. Dan gaat Bella maar lekker alleen verder. Jij ruimt er toch niet op. En dan met bed in beslag, hè. Dan moet Bella alles alleen doen. Hij voelt zich oncomfortabel. Hoe dan? Waarom? Dan ga hier naartoe. Eat panini. Trut. Oh, wat een dildo, hè. Nou, wel lekker panini terug. Wat gaat hij nou doen? Kom, lauf. Jong. Echt leuk gebouwd. Ik ben benieuwd wat ze allemaal nog gaan toevoegen en wat er nog kan komen. Maar voor Early Access heeft het echt al superveel. Ik bedoel, waar kun je nog meer op duwen? Even kijken. Je kon ook bijvoorbeeld, oh kijk hier, kun je ook nou regenachtig maken als je het wilt. Of sunny, wat jij wil. Of cloudy, of rainy, of zelfs snowy. Oké. Je kunt zelfs de billboards allemaal aanpassen. Boah. Kijk, je hebt nou images, maar je kunt ook gewoon video laten doen. Kijk, dan krijg je een video van Enzoy of zo. Zeker. Cool, hè? Kijk, en je kunt ook je eigen video doen trouwens. Boah. Nee. Ja, echt? Boah, wat? Kun je gewoon je eigen YouTube-linkje erin knallen. Oh my god, ja, dat moet ik echt doen. Boah, wat? Boah, je kunt zelfs de trees. Kijk hoe het nou eruit ziet momenteel. Wat? Je kunt ze ook veranderen als je wilt, zie je? Snap. Dus. Zoiets. Maar ik wou wat anders. Go back. Wow, over sneeuw. Boah, hij heeft gewoon winterkleren aan of wat? Nee. Dat vind ik niks. nee, even terug, kom. Het is sunny, hè, snap, snel. Nee, je kunt ook, dacht ik. Kom, jong. Hoe deed je dat nou? Hey, hou eens op met lopen even. Moet even wat doen. Options. Gameplay. Ik dacht. Oh ja, voor simulation. Ja, kijk, ik heb je length of day, weet je wel, standard time. Maar je kunt ook echt de lengte gewoon 4 uur per dag doen. Of 24 uur, wat jij wilt. Of... Snap je? Dus, ja, weet je wel. Snap je toch wel, hè? Nou, dan kom. Je moet hem gewoon eigenlijk, even deze uit en dan weer aanzetten. Snap je? Ik weet niet wat hij ging doen. Niets.
Hij heeft geen nets. Wat is dit voor dag vandaag? Het is nog steeds maandag, hè? Oké, ja, dat is chill dat je bij het strand woont. Dat is een kleine rothok van ons. Oh, daar. Niet de mensen dat gaat. Wat ben jij nou weer aan het doen? Ga vrienden maken, gaan we doen. Oh, ik moet een wc hebben. Ja, maat, waarom loop je gewoon niet naar huis? Wc thuis. Wow, we hebben gewoon een skatebaan. Nee. Wow, vet. Wow, ik heb gewoon een skatepark voor de deur. Oh shit. Nee, gek. Waar ben ik eigenlijk überhaupt? Waar is hij überhaupt naartoe gegaan? Hij is hier naartoe gegaan. Hoe is hij helemaal daar naartoe gegaan? Kom, draai dat ding eens bij. Kijk, want ik woon hier. Ik woon hier. Dirty Zoys. Ja, jongen, e-mail. Er staat helemaal hier. Ah, ik woon een skatepark voor de deur. Maar dat maakt niet uit. Kom, ik druk heel op escape. Wat gaat hij nou doen? Why are you... Oké, ik ga wel met je mee. Doe maar. Afspringen, bitte. Ben je klaar? Laat me aan, want het is lekker weer. Kom. Kom. Goed zo. Kijk, ik ben een beetje een dikkie, hè. Kan hem hier skaten? Want dat zou ik wel echt handig vet vinden. Moet je zeker... Oh, daar staat een skateboard. Wow, ja, kom, ga, kom, loop. Oh, moet hij nog die kleren aantrekken hier, met het strand verlaten. Ah. Kan ik dit aanraken? Nee, jong, kom. Nee, switch me dan niet naar haar. Oh. Striker menu, is dat de O? Oké, oh. Kom nou. Wat ben jij nou aan het doen? Moet jij niet werken? Jij moet nog de hele dag werken. Wat is zij eigenlijk überhaupt aan het doen? Why are you not working? Waarom heb ik een pakketje voor de deur? Waarom staat er zo'n freak voor mijn deur? Boah, heeft ze zich gewoon niet omgekleed? Ik haat haar. Oh. Wat is dit? Loop nou niet alsof je op een geeft. Wat is dat? Kan ik mijn man vertellen? Of, ja. Wow, cadeautje. Wat heb ik... Wow, wat is dit dan? Dat moeten we ergens neerzetten. Van Cassandra. Wie is dat dan? Oh, die is echt vervelend. Nee, jong. Ah, dan zet hij er neer. Ah, please. Waar gaan we die neerzetten dan? Hier, kijk. Oké, ik heb dus een secret lover. Ah, maar waar komt zij dan weer vandaan? Cassandra, jong. Nee. Curate business, ik kan daar helemaal niet. Is dit een bug? Wat is hier aan de hand? En waarom heb ik die kleren eigenlijk aan? Oh my god, waarom heeft zij zoveel vrienden ineens? Oh ja, zij werkt daar. Savanya. Ja, Savanya, kom. Savanya, snap. Wat is Thomas? Super irritant. Wat is dit pack? Och, heeft zij shizzle op zak? Wow. Wat kan ik hiermee? Centjes, zaal, wat dacht jij dan? Dan heb ik die tickets terug van daar straks. Het zijn niet werken, stond tot 6 pm. Ik snap er echt geen ruk meer van. Doen die gewoon maar waar ze zin in hebben of wat? Oké. Dan gaan we maar vanavond, ze is nou toch in de buurt. Ja, daar waren we al over uit, hè. Hallo. Hallo. Kom jong, hij zit om de hoek, man. Zie nou weer dat ding in het neuken. Hij moet ook weer wat. Lang. Hij ziet het niet eens, dus zijn vrouw heeft 1000 piek verdiend. Ik hoop echt dat ik een 100.000 verdien, dat zou echt chill zijn. Dan kan ik een huis bouwen. En die kan ook niet verder trouwens. Dacht ik, met dat ene huis, want ze hebben die studio gesloten omdat het spel nou uit is.
Echt niet leuk. Waarom zijn wij niet wat dichterbij op jou? Oh my god. Wacht eens even, wat is dit? Relationships. Wat is met hem nou weer? Ik haat hem echt. Ik begin echt een hekel aan hem te krijgen. Waarom voel je je... De housework skill, dan ga gewoon naar huis, man. Dus het ding is niet zo ver weg. Oké, daar is het skatepark. Siki, siki. Come play. Beetje inzoomen, wat is dit? Een cadeautje. Man. Wat is dat dan? Is dat het cadeautje van Olivia en Pot? Chill. Zij was echt chill. Wat heb ik gekregen van haar? Wow, ik heb ook een autootje gekregen. Schat. Kijk, nou kunnen we concurreren met cadeautjes, hè? Maar aangezien jij gewoon van gisteren bent en ik van de future, hè, zet ik hem lekker hier neer, snap je? Nee, zet gewoon... Schat, ik zet het hier neer, hè? Kijk, als je van de future bent, begrijp je die dingen beter. Snap je? Wat is dit dan? Write a journal? Nee, jong, clean up. You cannot use this. What? Okay. Wash laundry, schiet op, vrijelijk. Goed zo, jong, kom, niet deze, maar deze. Use clean 3 times, snap je? Dus 3 times, 1, 2, 3. Snap je? Ik denk dat hij dat bedoelt, ja. Zit zij daar nog zo stom in haar werkleren? Is toch tot 6, hè? Wacht. Zij. Ik snap ook niet waarom ze hier naartoe is gegaan, maar goed. Ga naar je job. Go here. Schiet op. Is dit? Ja. Kom. Up. Rennen. Daar naartoe. Want volgens mij heb jij een lange lunchbreak genomen die je niet mocht nemen. Vuilak. Dat is echt dom. Je moet echt niet van een locatie aflopen, want anders breek het huis af. Snap je? Zo. Atjoe. Oh ja, wacht. We moeten nog eventjes ons huiswerk doen. Kom. Work on programming. Develop. Kijk, hij heeft morgen dat werk toch van hem. Dan gaan we daar naartoe, naar die softworks. Laten we hem dat doen. Kijk, ze heeft nou net de bus genomen volgens mij. Of zo gaat, volgens mij wel. Dat zag je min 6. Echt vet gebouwd. Best leuk. Het heeft ook niet veel nodig om dit te begrijpen of zo. Dat is best makkelijk. Het is alleen, ja, veel in your face eigenlijk. Daar wil ik gewoon eventjes zo origineel en zo klein mogelijk even beginnen. Zodat ik even de mechanics leer kennen en dadelijk weet ik gewoon misschien met een nieuw play of zo, weet je wel, een nieuwe save file. Dat ik, hoe zeg je dat? Rijk word, heel snel, snap je? Snap je? Wat is? Ja, Dinsjou doesn't have enough beds. Ja, fijn. Oké. Ja, fijn, kom. Hij moet dat ding hier wel afmaken. Jongen. Min 10, wat is Sam aan het doen? Kom. Develop, schiet op. Oh, wacht. Ik geef een haar. Is zij nog aan het werken of zo? Nee toch? Waarom is zij nog aan het werken? Is nog maar tot 10. Oké. Schiet op, loop. Take off uniform. Hey, oh ja. Was leuk. Tot donderdag, hè. Hoi. Waar gaan we naartoe? Kom, schiet op. Nice. Go weer. Ja, ik weet het. Schiet op. Oh, het gaat wel snel als je die tijd ook doet. Ja, dat moet ik doen. Kom, schiet op. Oh, sorry. Ja, laufen met je lekkere kontje. Kom. Ga weg. Laat me eruit. Ja, ik denk, doe gewoon
Doe maar meer. Oké, schat, ik ben thuis. Oh, ik ben kapot. Eerste werkdag erop zitten en jij moet je muil houden. En nee, ik ga gewoon slapen, lekker met mijn headset op, want ik wil jou niet horen vanavond. Snap je? Jij mag morgen het bed schoonmaken, wel leuk. Oh, die spulletjes zijn zo fucking vet hebben en zo, die kleren, alles. Ja, jong. Ja, zij moet toch slapen eigenlijk. Ik kan er wel misschien daarna een paar tests geven dat zij... Even kijken, hoe doe je dat? Die daarna doet, die daarna. En dan nog even naar de wc. En ja, dan zou ik eigenlijk zeggen dat ze weer moet werken, hè? Snap je? Kijk, en dan gaan we gewoon naar hem. Hij is toch nog tijd aan het doen. Maar ik wou kijken dat ik met hem inderdaad eventjes een furniture store even opzoek. Weet je wel. Kan je niet slapen? Nee. Hij is een kerel de werker, hè. Hij is een level 2 programmeur. Dat kan eigenlijk wel echt hoog zijn. Dan kan ik veel centen verdienen, hè. Snap je? Kijk, hoeft hij maar ook parttime te werken. En dan kan hij gewoon lekker veel centjes verdienen. Ah, ik weet niet, als je gewoon fulltime werkt en dan gewoon super veel geld verdient, dan ja. Daarvoor moet je dit ook gewoon super snel laten lopen. In principe zo, dan gaat het raam lekker snel. Dan zou je nog een derde persoon kunnen toevoegen. Als je dat kan onderhouden. Dus ja, het zijn gewoon eigenlijk gewoon 2 Tamagotchis in principe. In een open wereld, hè, snap je? Dus. Oh my god. Wel leuk. Echt zeer chic, hè? Ja, jong, kom. Ben je klaar? Oh my god, hoe vaak moet je die vloer schrobben? Man, guys. Is hij daar nou nog niet klaar mee? Gaat hij ook nog buiten poetsen? Oké. Wat is dit dan? Zet eens even normaal. Wat kan ik hiermee? Niks. Waarom voelt hij zich uncomfortable? Wat is dit dan? Een self-help boek. Kom. Kom, kom. Doe even meewerken. Kom, hap. Even kijken, read book. Read. Clean up. Oh my god. Nou, dan laat maar liggen even. Why are you so fucking clumsy? Kom jongen, schiet op met je langzame 2MB geheugen. Kom. Atjoe, aha. Kom. Lekker man. Charm leveled up to 2. We are going for gold, zeg ik nee. Oh, het is wel handig dat zelfhelp. Ja, laat maar doorlopen. Toch nou niks meer te doen, hè? Maar het gaat niet verder, want daar is die meter vol en dan stopt hij waarschijnlijk. Het is op level 3 of wat, moet ik dat zien. Yo. Oké. Nee, hou op. Rebook. Laat dat. Read self-help boek. Schiet op. Wat moet hij zich dan? Oh, hij moet nou weer gaan slapen. Mijn god, hij. Ja, fijn. Je maakt het maar even af. Want ben je tenminste morgen niet oncomfortabel, want ik vind het goed. Kom. Ja, dat weet ik, zei ik wijf. I know. De karma. Wat staat daar? Soul, oké. Warning, wat is dat? Oké, wat heeft hij dan gedaan allemaal dan? Karma, oké. Souls. Wat is met hem dan?
Oké. Ja, leuk voor je. Dan gaan we daarna tekenen. Schiet op. En dat ligt hier niet uit. Oké. Teken op, hou op, dan moet je zo lang te zeiken. Het gewoon nog een bed hebben, is gewoon oncomfortabel voor hem. Kijk, dat slaat ook niet lang, snap je? Dan moet je gewoon nog een nap doen. Kijk, dit is een hele korte cyclus wat je eigenlijk op die bank kan doen. Daarvoor dat hij ook zich zo kut voelt of zo, dat kan, omdat hij gewoon op die bank slaapt. Teken op, kom, schiet op, doe niet zo dom. Even een beetje bijtanken. Ja, dan kom. Dan ben ik altijd naar aan het kijken en ik kut maken. Food, ja fijn, hoef geen food. Ook niet, ook niet, ook niet, ook niet. Home services, kijk, dat was ik aan het zoeken. Sell by. Ah, shopping, kom op hè. Oh, dat is zo dom gemaakt hè. To our babysitter, repairs. Cleaning, soul guide. I don't know. Weet het niet. Hij zegt hier, wat is dit? Wat is dit? Biltmore. School. Housemaid. Oké, fijn, kom. Hier. Maar waar is hij dan? To buy on your app. Ja, fijn. Dat is helemaal niet waar. Want ik kan wel shit aan, maar ik wil meubels. Marcel wakker, hoe laat is het dan? Het is al ochtend. Oh, dan hoop ik dat zij daar zo naar de... Oh, hij is ook niet naar de werk. Hehe. Nee. Ik ben nou haar. Dat is weg. Kijk, zij moet pas... Dinsdag. Ze moet pas donderdag beginnen. Zij kan nou gewoon eigenlijk alles een beetje thuis doen, snap je? Hé schat, ik kan nog €1000 op mijn werk gewonnen. Snap je? Nee jong, zij wil alleen maar surfen. Zij is mijn surfchickie. Zij is gek. Oh wacht. Kom, hou op. Doe niet wat jij alleen maar wilt. Kom, get good night rest. Schiet op. Want hij moet pas... oh, hij moet vandaag pas beginnen. Wanneer is dat? Hoe laat is dat, die carrière? Oh, even kijken. Wat is dat, dinsdag? Oh shit, ja, hij moet eigenlijk 3 uurtjes even slapen. Maar dat is eigenlijk zo gedaan. Dat is er wel bijgeladen. Zo, ja, kan er niks aan doen. Jij moet eerst eten. Kom. Make food. Pancakes. Schiet op. Bang bang. Wat is dit? Want to calculate their wealth. Cause of urge. Oké, hoe doe je dat dan? Jongen, ga nou weg. Shut up. Even zo, want als je dat te snel zet, wat is dit? Nee, blijf staan. Invest in stocks. Clean mouse. Nee, value based. Value of authority, values, community affairs. Ja, dan doe maar. Het zal wel. Ik zal niet weten waar ik dit moet doen. Wants to talk about authority. Daar heb ik geen zin in. Ga weg. Fijn al goed gegeten. Oh nee, kijk. Hij heeft nou eens nog een eten, ja. Laat me afmaken. Clean up. Doe me daarna even opruimen. Ik weet niet wat hij met clean up doet, hè, maar ik hoop dat hij die dan teruglegt. Niet dat hij die dadelijk gewoon wegflikkert. Kom, schiet op. Daniel, goed zo, hop op.
Bang bang, schiet op. Wat doet hij met die? Goed zo. Ja jong, je moet zo beginnen, wacht. Pauze. En dan heb ik het spel letterlijk gewoon live gepauzeerd. Dan kan ik even kijken nog eens snel. Wanneer ik moest beginnen. Ah, zie je 9 uur. We moeten zo gaan beginnen. Ik ga beter nu. Hey. Kom, jij bent uitgespeeld. Kom, sta op mevrouw. Ga wat anders doen. Laat me maar. Kom, up, lopen. Ja, ik snap het, schat. Ik weet. Ik ruim hem op. Clean up. Jij opstaan. Nee, niet weggooien. Ja, maakt ook niet uit. Het was ook van een type van een wijf die je niet kent. Hou op, blijf staan nu. Dat help. Ik zou het gewoon niet weten waar, dus. Anders zeg ik gewoon die af, die baan, boeien. Ja, ik heb daar geen zin. Wat gaat Bella nou doen? Oh, Bella is chillen. Laat maar gaan. I don't care. Wat gaat ze nou weer doen? Is ze nou te spelen met het water of wat? Oké, die zoiets zijn echt van hem wabaf. Wat is zij nou weer aan het kijken? Ik ben een werkerschat. Of roommate. Wat je ook nog bent van mij. Ik kan een cadeautje krijgen. Je hebt die van jou weggegooid. Go. Wat is dit? Oh. Oké, ja, kom. Slees op. Hop. Oh jong. Oh, moest jij dat doen? Jongen. Wat hebben jullie met die computers zo? Dat is een Sims ook. Ze zijn ook helemaal zo computerverslaafd. Boy, is echt. Wij willen allemaal alleen maar op de computer plakken. Come young, I am going to my work. Wow, travel to schedule. Oh, dus die gaat echt met de taxi dus naar een heel andere plek of wat? Ja. Oh my god, schiet op. Ja. Oh. Oh, hij gaat dus echt letterlijk gewoon daar in die auto zitten en is hij gewoon gone. Nee, oh, oké, go to work. Oh, dus hij gaat letterlijk hier in de auto zitten en dan is het gewoon eigenlijk out of business, zeg maar. Dus daar staan die auto's voor of zo. Oké, ja, dat snap ik ook wel. Wat moet je hem verder zien doen dan? Maar ja, dan hadden ze net zo goed ruimte kunnen maken met een paar van die zoi's. En dan hier zo'n computers. Laat je hem altijd programma's developen en shizzle. Ah, dat maakt niet uit. Dan kan ik haar blijven doen. Maar zo zou je, als je bijvoorbeeld geld hebt, zet je gewoon het spel even pauze. En dan ga je gewoon eigenlijk in de tussentijd hier gewoon een beetje bouwen of zo hier. Snap je? Ach, furniture. Man, ik overal meubels en zoeken. Nee, niet weer dat liedje. Niet weer. Put in inventory. Die heeft zij gewonnen. Of dat geld is voor 2 man. Waarom zijn die muren nou niet weg? Wacht. Oh. Maar niet uit, wacht. Of ik zet die even hier neer. Is dat de deur? Kom! Is dat zijn nou weg? Ja, ook goed. Kijk, nou, we dan dat. Go back! Snap still! Laten we haar even dit even afmaken, weet je wel. En dan sta ik even op. Kom, schiet op! Are you done? Ja, mooi. Wow, is dit? Oké, nou kom, sta op, want ik moet de shizzle opruimen, anders kun je niet weg. Hè? Ik ga je maar daar in de hoek staan. Pauze. Kom, I want to build. Ja, niet gewoon oppakken of wat? 9.
hier staat de badkamer aan. Hier staat de prullenbak. Hartstikke stom gebouwd. Ja, dan zet hij maar even zo neer. Kom. Ja, ja. Ja, ja. Kijk, dan maak ik hier gewoon één kamertje van. En... Even kijken. Zo we dat allemaal zo tegen elkaar gezet, hè? Nee, nee. Oké. Wat is dit? Oh, dat zijn de lampen, oké. Nee, zet gewoon daar neer. Mag die dan daar? Dan zet hem maar daar neer, want dan staat hij zo gigantisch in de weg. Kijk, en dan zou ik eigenlijk... Wacht, ik zet die gewoon hier op de hoek. Nee, even... Oh my god. Waar zullen we die neerzetten eigenlijk? Decisions, hè, snap je? Oh, wacht. Kijk, deze kunnen we wel even verplaatsen. Kijk, die zetten we gewoon hier aan, ja. Ja, jij maar langer nou. Dan pakken we deze. Ja. Wacht, dat wou ik doen, toch? Ja. Kijk. Gewoon. Ik zet die gewoon in het midden van de woonkamer. Wat ben jij aan het doen? Gewoon zo. Why not? Kijk. Why not? Het is veel beter. Kijk, dan hebben we tenminste wat ruimte, want... Oh man. Snap je? Kijk, dan doen we gewoon weer een play. Oh jongens, ik ben er weer. Ze hebben me vastgevroren, die vuilakken. Nou, ja. Ja, kijk, dus de bed voor niks gewonnen. Super chill toch? Kunnen met 2 man slapen. Oh my god, wat een geluk hè. Ja, dat is wat ik bedoel hè. Snap je? Kijk, de computer. Dan hoef ik niet altijd op je slaapkamer elkaar te storen. Ik kan gewoon in de midden van de woonkamer eten. Ja, prullenbakje daar, die daar. Why not? I am crazy hè. Dus eens kijken of we nog een bed kunnen kopen. Of televisie. We kunnen niet zonder tv, toch? Niet nu, hou je mond. Niet nu. Niet nu. Oh ja. Daarom is het een beetje gekjes. Ah, ik moet van mijn schat niet te veel uitgeven. Wat is dit? Curve TV. I don't know. Large flat screen. Wat als ik die dan... Wow, is die zo groot? Oh, wacht. Mag die ook naar boven? Oh, doe dat zo? Nee, nooit. Oké, die dan neerzetten, by the way. Oh. How you like this? Mooi. Mag dat? Must be placed on a divide tablet. En wat is deze dan? Oh, die is vet. Kijk, dit is wat anders. Pakken deze, kijk. Ja. Zet die maar daar niet aan. Ik wil een televisie in huis. I want things nice. We are like this. Ik stink naar cannabis. Maar dat is niet erg, want this is wat het is. Bing, bing, bing. Ja. Don't you forget. Alsjeblieft, jongens. Don't you forget. Like and subscribe. Subscribe. Ja. Of niet? Is gratis.
Why not? Why not? Why not? Be nice. Be nice to me and I am nice back. Snap. Ik hoop dat jullie dit chill vonden. En binnenkort gaan we weer hier, hè? Zeggen we hier in Limboland. Hey, oh ja. Oh ja.